Nou Annie, daar gaan we. Ja. Ik denk ongeveer nou, hier. Doe je de stappen? Nou, een stuk zwart prima toch? Ah, ja. Oh, oei, oei, oei. Dan wennen ze dus eerst in het westen. Hier is een hele goede baan. Ja. En nu wennen ze bij die ouders op zolder. En je ziet een super lieds hoeskenwijn. Ja. Is dat dus uitlis, hè? Waarom? Ja, eigenlijk gewoon, ik wil terug naar de basis. Hè? Gewoon de ruimte hebben om de keuze te maken die ik wil maken in het leven. Bijvoorbeeld niet fulltime hoeven te werken om je maandlasten te kunnen voldoen. Maar de keuze kunnen maken om parttime te werken en daarnaast dus ruimte te hebben om creatieve dingen te doen of je tijd anders in te delen. We staan nu eigenlijk op de veranda. Hè, die is ongeveer 2 meter, dus 1, 2. En dan hebben we hier een hele mooie glazen pui. En daarnaast kunnen we een heel ruim, comfortabel bed uittrekken. En dan heb je dus eigenlijk je woonkamer kan je gebruiken als zowel bed als slaapkamer. Meestal wel altijd maar grutter en meer. En dat spreken we hier en dan het over. Want hoe meer als haast, hoe meer als ik op passen mast. En het moet ook al geproduceerd worden. Dus het is voor het milieu gewoon hier en dan het goed. En dan denk ik, ja, maar wat doe je met je vrouw? En hier zit dan je douche. Dus Ik sta hier onder de douche. Jij staat nu onder de douche. Ja, die slimme douche, die waterbesparende douche. Ja. En dan hier is dan het toiletblok. En als je de wastafel haast, dat wordt weer opslijt best de wc. Ik ben met Trolloek en Kees Broeks eigenlijk maar heel weinig voor alles. En de zonnepaneel, nou, dat is voor de energie natuurlijk. En dan denk ik, ja, maar dat is toch het waaien van de toekomst. Dat is het gewoon zelf eigenlijk al je dorst. Superleuk. Leuk hè? Ja, daar ben ik zo enthousiast voor. Want dan ben het een beetje beeldend. Ja, cool hè?